Ja, Van IJzenga, hoe vind je het om die planwerks te bekennen, zo volle hier naar dato? Ik vind het tegenschierig. En ja, het is een intelligente opzet. Het is samen net wat smeet me wat deel. Nee, ik vind het eigenlijk een heel mooi plan. En ik zou me haast indenken dat er nog wel eens hier opstaan kan die dat nog eens oppakt. Mijn omke die trof heer Sorappes op het gemeentehuis. Zitten op een wachtbankje bij gemeentewerken. En hem kende, dus hij zei in Sorap, dat weer een onbekende voor hem. Wie ben je ook? Wat maakt je hier? Daar kom je bij. Nou, de man heel verhaal, was zijn plan. Hij wil een aannemer? Nee, die hier dan net. Hij zei, nee, die nou ik. En zat bij wij met hem in contact komen. En dus vanaf het begin 60 jaren op midden 60 jaren hebben we er volop van het werk geweest. Als ik het zo zie, dan denk ik, nou, dat is geweldig, dat is een utopie. Ongelooflijk dat zoiets zou kunnen. Kijk, die weg door het Tjeukenmeer, de snelweg, dat vonden we allemaal al een geweldig iets. En prachtig natuurlijk dat je zo snel verbonden was met het Westen. Dan vergeet hij en denkt, dan moet je al jonge polder hebben, dan moet je ook een ingang hebben. Uit de boezemwaai. No? Nou, en dan moest hij die dik, die hij moest doen bij de molen ervoor, die moest erop brutsen worden. En dan zou er een brei komen of een pont, nou dat die ik bekjoen. Ik denk bij mezelf, dat wordt helemaal niks.